Wij geloven er wel in, hoor. Dat zit je echt hoog namelijk. Wij zaten vanochtend dus in Scheveningen met z'n tweeën die krantjes door te nemen. Toen had René het er ook al over. In Den Haag. Wat voor weer zou het zijn in Den Haag? Zijn de bomen al groen op het plein? Kom jij dan vaak in Scheveningen eigenlijk, René? Ja, tuurlijk. Ik heb een appartementje, toch? Dus ik ben er nog wel regelmatig even met de hond op strand wandelen. Maar kan ik het hier zien of niet? Het zit daar verderop, toch? Of niet? Ja, verderop. Het is een van die drie... Die drie flats daar de voorste. Ik heb gisteren naar een wedstrijd zitten kijken met een keeper. Die had zo mee kunnen doen aan springen met sterren. Maar je van die duikplank. Ja. Dat was een goeie, hè? Ja, maar kan je nou voorstellen dat die Frans Hoek zo'n man nog iedere ochtend staat te trainen? Ja, die is dat. Ik zou tegen die gozer zeggen, joh, blijf lekker in bed liggen, joh, mafketel. Die gozer kon er echt geen klote van, inderdaad. Heb je die bij die laatste vrije trap? Ja, ik had hoe die er naartoe sprong? Ja. Het leek godverdorie wel of dat hij in het zwembad sprong. Deze. Dit kan toch niet? Nee, maar dit kan echt niet. Kijk nou. Zeef had gisteren Rembo, hè? Echt waar? Heb ik ook weer even zitten kijken. Nee. Ja, Rembo, Rembootje. Hij begint een beetje zwart-wit te worden nu. Hè. Ze hebben hem nu zo vaak opgezet dat hij begint nu zwart-witte vormen te vertonen. Maar loopt het nog wel steeds hetzelfde af? Of... Ja. Ja, nog steeds. Ja. Rembo wint uiteindelijk of niet? Rembo wint uiteindelijk. Okay, al die mensen dood. Ja. Steeds meer senioren rijden door, hè? Dat is voor ons ook wel belangrijk natuurlijk. We moeten nog 4 jaar met hem verder. Ja. Nee, senioren rijden door. Ja. Maar mijn vader reed op zijn 72e ook nog. Hij voelde onder zijn knie niets meer. Oh. Dus als mijn vader moest remmen, moest hij zijn been optillen. Ja. En dan moest hij hem op de rem zetten. Nee, dat kan ja. niet. En dan zei ik wel eens tegen hem, kijk daar nou mee uit. Ja. Want je hebt ongeveer 200 meter nodig, hè? Als er een oversteekt, rij jij er gewoon overheen. Ja. Want je moet eerst je been optillen. Dan moet je hem op de pedaal zetten. Ja, dat was levensgevaarlijk, was dat. Maar goed, Johan krijgt natuurlijk een chauffeur ook, hè? Dat scheelt ook. Ja, zeker. Ja. Hij moet kunnen roken. Hij moet de chauffeur zeker 3 keer in de week moeten schofferen. Ja. Die moet geschoffeerd worden. Ja. Die moet tot onder zijn Achillespees afgezaagd worden. Die chauffeur, nou vind er maar één die dat leuk vindt. Hè? Ja. Lekker man. Hey. Ja. Sowieso goed. Lekker hier toch, Scheveningen? Heerlijk man. Niks mis mee. Heel top man. Ja, zonnetje. Perfect. Strand, leuke mensen. Heerlijk. Ja.